Astronaut André Kuipers had juster een lezing houden in Dronriep. Hij wil uitnodigen om de betterdij van IJse IJsinga te vieren, die in Santje 44 in Dronriep binnen is. Er wienen zo'n 400 mensen op de lezing aankomen. André Kuipers roept jongeren op om een technische studie te doen. Het Frieske CDA Tweede Kamerlid Sander de Rauwe zal dus beziekje een aquaduct onder de Skarsterien mogelijk te maken binnen het budget van het ministerie van Infrastructuur. De Rauwe wil daar een moosje in tjenje. Kwadlien maakt minister Schultz van Hagen bekend dat er op bezuinigings de plan voor het aquaduct het Jiskevet inkennen. Bij een brand op een lemmer is een hennepplantage voen. De brand ontstier 19 joen in een loods op een skarwei. Bij het blussen van de brand binnen 1500 henneplanten voen. Na de brand is 1 persoon aanhouden. Supporters van sportclub Jereveen roen sneun een stille tocht voorafgaand aan de wedstrijd Jereveen-Twente. Ze vinden dat de directie met voorzitter Robert Veenstra en oud-voorzitter Riemer van der Velde ophouden matten met de machtsstrijd. Nevens de supporters is dat tegenmin voor de club. Vannacht wat sneeuw of rein. Het is krekt onder het vriespunt, kans op ijzel. Morgen bewolkt, kans op mist. Het wordt 4 of 5 graden. Nachts nog om het vriespunt heen.